Ave Mardia, nós estamos aqui na Colégio Urbano, onde tem mais docente presente para o congresso que eu vou apresentar para Rolf Group. E no caso aqui tem diferentes temas que eu vou trabalhar, mas nós temos lifelong learning que é educar nós docentes em diferentes temas de preferência e para esse grupo de Holanda Rolf Group, nós temos rato passar tá na Aruba e está brindando também o National Onderwijs Congress, mas nós podemos mirar para trás de bord aqui, está de basta diferentes anos que nós estamos aqui e nós acaba de reunir um rato com outra reunião oficial para 2024 nós mira junto com outro governo também por um rol desse aqui para tour docente, ojalá por aí a oportunidade para seguir ou outro les e assim melhorar o mês, mas sempre nós está propaganda habilidade do século XXI para também lifelong learning. Mas para bem e hoop êxito na tour docente que está seguindo essa aqui, sala tawata sold out. Gisteren het congres is het congres met het onderwijscongres met SCOA. SCOA is onze partner voor de afgelopen 6 jaar al geweest. Ze zijn de eerste in het Caribisch gebied die samen met ons het onderwijscongres naar de Caribbean heeft gehaald. SCOA is zo groot, met zoveel onderwijsprofessionals, dat zij een eigen dag hebben. Dat is het grootste verschil. Het congres van vandaag is voor alle besturen, alle kinderopvangorganisaties van Aruba. Voortgezet onderwijsscholen, funderend onderwijs, kleuteronderwijs, kinderopvang. Daar zitten de grootste verschillen in. Het is heel erg belangrijk om de professionals die iedere werkdag bezig zijn met de toekomst van een kind, de toekomst van het kind van de mens op Aruba, om die door te laten leren. Die moeten constant bezig zijn met zichzelf door te ontwikkelen, zodat de toekomst van het kind steeds beter wordt. Vandaar dat wij zeggen 1 keer per jaar als een soort kick-off van het nieuwe schooljaar, nieuwe leerjaar voor de professionals, starten met het onderwijscongres. Hier doen ze de korte inspiratie op, worden ze geprikkeld, worden ze in gang gezet, weer bewogen om verder te leren. Daarom is het zo belangrijk om jaarlijks dat congres te organiseren. Net zoals SCOA de afgelopen 6 jaar dat ook heeft gedaan.